Ik heb net een boek geschreven. Ik kwam geregeld bij uw mem en uw mem in het beginstadium van de Alzheimer haar onthoudrakken vet. En ik kwam dan thuis, als ik de west hier kwam ik thuis en ik schreef lietse scènes over hoe ze een peteer gaat met iemand die de boel begint te vergeten. Het waren aantekeningen en verhalen waarvan ik dacht van dat is goed voor mezelf om het op te schroeven. En waar weet hebben de band ooit nog eens tijd om die te lezen. Toen ik driekwart van wat uiteindelijk een boek werd zo clear hier, toen dacht ik ja, maar dit is helemaal net alleen nog voor mij interessant. Dit wordt een boek. Ik heb eerder een boek geschreven, dat ging over een psychiatrische patiënten. Dat had een min of meer dezelfde opbouw. De stikken dat ik die schreven heb in mijn kop, zo'n almanak, die wisselen in stijl hier en daar wat oud. In het begin staat een stik over wie uw mem voor mij is. En ja, dat het wat bibelsk qua stijl. Orenstikken ben wat meer columnachtig. En op het moment dat ik zo'n verhaal schreeuw over uw mem die een crisis ben vertelt, dan kan er volle meer dialoog in zitten. Dus die stijl die wisselt in het boek, wisselt ik zo nou en dan oud. Het boek is net alleen nog nostalgie. Het is lezen door een paar jonge recensenten, dus ik lees door mijn dochters. En die waren heel optuin over dit boek. En dat vind ik zelf wel bijzonder om te jaren, want ja, een hele soort speelt in de jaren 50. En voor de ouderen is dat misschien wat meer herkenbaar. Maar de jongeren die hebben absoluut waardering voor dit boek. In 80 jaar had de mens zoveel maaien, zei zij. En uit het onthoudwaai dolt ze haar ondenkens op. Verhalen die geen begin en geen eind hebben. En mijn kompaskeuren weet ik nog, omdat het zo'n nuivere naam is. Scootjes die dicht bij de Duitse grens nachts bij elkaar kroepen. Skippers die om reden van dieverij om bar wacht winnen. De kwart om bruin.